Tekeningen in een boek. Tomke en Cornelia zijn naar de bibliotheek west. Tomke had voor 3 printenboeken uitzocht. Hartstikke boek over een hoedje, Tomke? Ja, en een over een liedse en een grote beer. En een boek over een kiepauto. Hast jij ook een boek, Cornelia? Ja, ik had een heel spannend boek over een politieman. Daar wil ik al eens voort voor mij beginnen. Maar ik moet eerst het eten kleermaatje. Waf! Cornelia leidt haar boek op de tafel en gaat naar de keuken. Tomke ploft met zijn boeken op een bankdel. Romke wit naast hem. Zitten er ook mooie plaatsjes in het hoenenboekje, Tomke? Ja, hele mooie. Schau maar. Tomke begint vooraan in het boek. Oh, Zo nou en dan Zo, ja. mooi. slaat er een side om. Ja, wat is dat een lief hoentje. Ik wou dat ik zo mooi tekenen kon. Ja, Cornelia had ook een boek. Zitten er ook plaatsjes in, Tomke? nou weet ik net. Cornelia leest altijd boeken met een hele protte letters. Zullen we even in haar boek zien? Ja, Tomke pakt het boek van Cornelia. ja. Er staat een foto op de voorkant. Mooie politieauto. Maar staan er ook plaatsjes in? Krijg eens in die hoenenboekje of die berenboek. Nee, schau maar. Er zitten alleen maar letters in. Het hele boek vol. Wat saai. Een boek zonder plaatsjes. Vindt Cornelia haar boek dan wel mooi? Nou, dat weet ik net. Oh, Tomke. Ik heb een heel goed idee. Wij maken tekeningen in het boek van Cornelia. Dat is cool. Ja! Ha! Hel je me gauw die kleur nou eens op. Oké. Even later zitten Romke en Tomke met de kleurkes bij het boek van Cornelia. Net rode letters teken je, Jeromke. Nee. Ik teken een hoedje onderaan de bladzijde. En wat is dat, Tomke? Ik teken je een auto. En bloemkes. Ja. En je kan nog wel een zinnen en wolken. Ja, en jij een paar visken. En een vogel. Ik teken je een stikkelbarig. En mijn bonken. Oh, wat zal Cornelia blij wezen als ze in haar boek zit. Ja. Zo. Cornelia maakt nog net zien, Jeromke. Het moet een verrassing wezen. Pas op, ik ken haar. Cornelia komt de kamer in. Oei. Tomke klapt gauw het boek dicht en leidt het weer op de tafel. Zo. We genieten, Tomke. Ik lees mijn boek even op een kast. Tomke en Romke giechelen een beetje. Het eten is op. Tomke moet haast op bed. Tomke, tosken poetsen nou. Maak ik nog even in mijn boek zien, Cornelia? En dan kan je mooi even in dienen zien. Nou, vooruit. Yes. Maar als je nog 5 minuten in die nieuwe berenboek zit, Tomke, dan kan ik een paar bladzijden uit mijn spannende nieuwe boek lezen. Oh, nou komt de verrassing. Cornelia neemt haar boek van de kast en doet het boek iepen. Ze slaat een side om. En nog een. En nog een. Haar egen worden heel groot. Wat is dit? Mijn hele boek staat vol tekeningen. Waar had dat in? Wij, Romke en ik. Vies het net mooi, hè? 1, 2, Die boek je net cool, ja? Er staan net eerst tekeningen in. Nee. Zes, nee. Oh, je bent lief. Maar ik een beetje ontoogsk. Maar is net in boeken tekenen? Ik ken hele lietse tekeningjes. Ik ken lietse tekeningjes. Dit boek is net van mij,
maar van de bibliotheek. Oh, nou is de vrouw van de piep haast leuk op huis en dan krijgen wij die naar je boeken weer. Nou, ik zal morgen wel even met haar praten. Die nacht kunnen Romke en Tomke maar min in de sliep komen. Ze zitten er vol wat doorheen. De orendags gaan Cornelia, Tomke en Romke naar de vrouw van de biep. Cornelia praat even met haar. Oh, ze bedoelden het goed. Maar gelukkig, nou dat hindert neertje, is ze net leuk. Oh, gelukkig. Nee, het mij net weer. Maar de bedoeling wie zo lief. Nou, wist. Letter, hè? Als ik grut ben. Dan word ik een echte tekenaar. Ha. Ja, kijk, als Luc Klaasinga. Ja, dat kent toch? Romke, Cornelia en Tomke zullen sliepen. Het verhaaltje is nou uit. Voordat ze op haar bedje kroepen, jouwen ze daar nog gauw een tuut.